Hier komen we dan binnen. Hier kunnen we de handen even desinfecteren. En even een mondkapje pakken. Dan rennen we hier heen naar de tafels. Hier kunnen we de stembiljet halen, even zien laten. En dan krijg je het stembiljet onreikt. In het dorpshuis van Gerkeskleesten wordt doet alles kleermaken voor manier. Want in Gerkeskleesten Strobos kan van mond te mannen jel achterna stemd worden. In eerste instantie heb ik er heel zin aan, want ja, er gebeurt natuurlijk op dit moment bitter weinig bij in ons dorpshuis. En dit is een happening waarvan ik wil verwachten dat ik de meeste dorpsbewoners morgen even met zien zal. Dus ik denk dat het het wordt een bijzondere dag. Hier kun je je stem uitbrengen en haal je dat kleer, dan kun je naar de tafel toe rennen. En je kan in de stembus het stembiljet doen. Je kunt bieden door, nog even met de hand desinfecteren voordat je naar boeten wonen. En dan terug de boeten waren er weer uit. Van een middag kwam de aannemende Orometerploeg deel, die te laten check die op coronaveiligheid. Want goede taarriedings binnen in deze tijd heel belangrijk. Ik ben al sinds rond oktober bezig met de voorbereiding. We hebben al de stembureaus meerdere malen bezocht. Nijtocht door orometers, hoe wat het wel mijn stempot leren. Neem het al helemaal op. En hoe goed weet ik al je uittocht heb. Ja, we rennen nog steeds wat dingen aan die ik voor u snij binnen. Een van de dingen die tussen Tweede Kamerverkiezingen totaal nij is het stemmen per post. Het hele proces is natuurlijk van tevoren een uittocht. Van een mooie jochenoeren baby van start ging met de eerste vaaropening. Jel van Johan kregen we nog bericht vanuit het ministerie dat het hele proces oors moest. Dus tot op de dag van Joet. En ik denk morgen ik nog wel blauwe de nieuwe ding bijkom. Hoewel het coronavirus nog heel tijd onder ons is, verwacht je Aukje en Jelly je toch geen legere opkomst bij de stembureaus. Ik verwacht je een heel grote mensen, want de tijd is bijzonder. Mensen die toch altijd een vast op partijen stemmen, die zullen daar misschien al heel oorzaak denken. Omdat we zitten al jaren in de moeilijkheid, nou nu jong ben of oud. Mensen willen hun stem jaren litten. Zullen we ik al onder briefstemmen die binnenkomen binnen. Nou, we hier een schatting maken. We zitten al boven onze schatting. Joet, ik en Juster ik met het vroeg stemmen. Mensen blijven komen, dus wij verwachten morgen echt een grote opkomst.